Ik ben Joost Hendricks, 24 jaar inmiddels. Ik ben geboren en getogen en woonachtig in Kuik. En ik ben sinds gisteren de nieuwe beleidsmedewerker lokaal onderwijsbeleid hier bij de gemeente Veghel. Nou, ik heb besloten, of min of meer besloten, om voor een gemeente te gaan werken toen ik koos voor de studie bestuurskunde. Dan word je opgeleid voor de overheid en de non-profit sector. Dus eigenlijk een soort bedrijfskunde, maar dan voor de publieke sector, zeg ik altijd maar. Dus toen heb ik in ieder geval besloten om de publieke sector te kiezen en de gemeente. Daar ben ik gaandeweg mijn opleiding echt achter gekomen. Want ik ben in de gemeente waar ik woon, Kuik, zit ik in de gemeenteraad. Ik vind zowel die politieke als die ambtelijke kant leuk. Je staat heel dicht bij de burger, heel dicht bij de mensen. Mensen onderschatten of weten vaak niet hoe spannend het werken bij een gemeente is. Want je kunt het namelijk heel snel voor heel veel mensen fout doen. Dus je ligt, kijk, het Rijk ligt onder een vergrootglas, maar dat zit daar in die ministeries in Den Haag. Maar de overheid als gemeente, die staat het dichtst bij de burger. Dus dat maakt het heel erg leuk en heel interessant. Nou, heel simpel, toen wij op zoek moesten naar een afstudeerplek, toen hebben wij een heel groot aantal gemeentes aangeschreven. En we hebben wel geteld één reactie gekregen en dat was van de gemeente Veghel. Dus zo kwam het uit. Maar toen ik hier zo'n 2-3 maanden rondliep en ik zag die vacature, toen had ik zoiets van ja, dat is volgens mij een leuke organisatie, een leuke afdeling, een leuk team. Gebeurt veel, organisaties in ontwikkeling. Veghel heeft ook een roerige geschiedenis achter zich als gemeente. En je ziet dat op alle fronten, alle zeilen bij worden gezet om deze gemeente, deze organisatie zo klantvriendelijk, innovatief en duurzaam, om maar weer een paar thema's te noemen, in te richten.